Dit is hier historisch, want we zetten nu maar een stap. Er is toch wel een beetje sprake van een padstelling. Dantemerdeel wel een ambtelijke fusie en geen bestuurlijke fusie. Kolmelaan en Dongeradeel worden beslist een bestuurlijke fusie. En hij is net alleen nog een ambtelijke fusie. En dan gaan we een tussenstap maken dat we van start gaan op korte termijn bij een ambtelijke fusie. Als het goed is, dan verandert er niet zoveel in de regio in die zin dat het niveau van de dienstverlening wordt verbeterd in plaats dat het gelijk blijft of dat het terugloopt. Maar daar zal nog een behoorlijke slag voor moeten worden gemaakt. Want wat we nu te doen krijgen, zeker voor onze ambtelijke medewerkers, dat is niet niks. Dat is echt een hoop werk. En daar moet ook iedereen kon aan horen, volledig zijn schouders onder zetten om het te laten lukken. Voor de ambtenaren vergroot er heel wat. We hebben al verleden weken alle ambtenaren met jouw bijeenkomsten inlichten. Alles wat er gebeurt staat. Dat heeft een heel soort rest, jong. Want één ding is belangrijk voor ambtenaren, voor mensen in het algemeen. Hoor ik mijn werk, waar kom ik, hoe komt het alweer? Nou, het eerste konden we beantwoorden. Iedereen, of er wordt net één ontslagen. En dat weer een hele geruststelling. Dan heeft ik iets, een gevoel van, oké, we gaan ervoor, we werken er maar qua oren. Nou is het net zo dat wij iets doen wat nog nooit journalisten is in het land. Dus nou ja, vandaag gaan ze op tour west naar een aantal gemeenten die een vergelijkbare werkwijze hebben. Dus het is net nee, maar wel nee hier natuurlijk in Noord-Friesland. Dus wij kunnen een soort van elkaar leren. Wij willen het echt broeken om een aantal processen al heel goed op elkaar af te stemmen. Want het is net handig om bekliks. Het heel keer om het proces van begrutting, e-rekening, tussentijdse rapportages om maar één voorbeeld te nemen. Om dat op jouw verschillende wijzen in stand te houden. Dus het is een goed moment om te zeggen wat kunnen wij beter op elkaar afstemmen. Nou, de 3D's, de zorgdossiers, dat doen we nou al te keren. Dus dat zal ook in de uitwerking zullen we dat op een gelijke wijze doen. En daar komen wij dingen in, wat we denken, dat maakt misschien net even een slag oors. Het zal net altijd van een leien dakje gaan, maar dat gebeurt nergens. Maar de basis moet wezen vertrouwen. Vertrouwen in elkaar. En ik denk dat dat in de oudere mannen, dat vertrouwen echt heel bot groeit is.